Welkom bij Hardstyle Gekkenhuis, de Nederlandse Hardstyle podcast. Deze aflevering zijn er superveel events aangekondigd. We gaan het hebben over Tomorrowland. We gaan back in time naar hoe Harddriver begon. Ja, en we zitten in onze gloedje nieuwe podcaststudio. Ja. Hier zijn Thomas en Brandon. Het is weer dinsdag en je luistert naar aflevering 16 van je favoriete Hardstyle podcast. Ja. Elke week het laatste nieuws en de nieuwste platen. En als je nog niet geabonneerd bent, doe dat dan gelijk even. Want dan krijg je een melding als er een nieuwe aflevering online komt. Jazeker. Ik ben Brandon. Ik ben Thomas. En deze week zijn we weer met z'n tweeën. Yay. Vorige aflevering met Bomberjack opgenomen. Ja, was echt heel leuk. Ja, fucking vet. Ja. Toffe gast. Gewoon leuke ouwe hoeren. Ja, toch? En maar dit keer zijn we wel op een andere locatie, Brandon. We zijn op een nieuwe locatie. En we nemen ook voor het eerst op. Nou, we nemen eigenlijk altijd op met beeld voor de snippets. En nu hebben we besloten, fuck it. Ja. We moeten ook gewoon op YouTube. We hebben heel veel vragen gehad over wanneer. Waar kunnen we het zien? Wij willen ook de podcast zien. Terwijl voor mij persoonlijk is een podcast om te luisteren. Ja, ik maar ook. Ja, maar heel veel mensen kijken er ook naar. Ja, die zeggen, joh, ik zet het, weet ik, als ik thuis ben, zet ik het even op de tv. Als ik dan ga schoonmaken of ga opruimen. Ja, of precies. Ik wil, ja. Zie je af en toe ons gezicht nog of iets? Ja, ik weet niet. Hoi, daar zijn we. Hallo. Ja. En als je dit nu niet alleen kan luisteren en niet ziet op YouTube of op Spotify video, ja, dan is er toch iets misgegaan. Maar daar komen we snel genoeg achter. Dat zien jullie vanzelf of juist niet natuurlijk. Inderdaad. Hey, en als je kijkt, dan zie je dat wij verhuisd zijn. Want wij zaten eigenlijk bij jou op zolder. Hadden we een soort heel klein podcaststudiootje gebouwd. Even, makkelijk. Daar was plek, dat we niet elke keer de spullen hoefden te verhuizen of iets. Dus weet je wat, bij mij op zolder. En nu gaan we het professioneel aanpakken. Nou ja, professioneel. Proberen we. Wij doen nog steeds alles zelf. Hè? Dus ik ga dadelijk video editen. Dat heb ik nog nooit gedaan. Ja. Ik ga kijken hoe dat bevalt. En als we het goed doen, hoeven we niet zoveel te editen. Hè? Dat is natuurlijk de mooie insteek. Als we ons niet verspreken en dat soort dingen. Maar daar gaan we gewoon voor. En nu, elke aflevering is dus ook via YouTube te zien. En dan zie je eigenlijk altijd deze mooie achtergrond. Ja, misschien verandert die hier en daar nog wel eens. Ja, we kunnen wat dingen veranderen. Zal ik even kort doorheen lopen? Wat hebben we eigenlijk allemaal hier? Ja, doe het eens. We hebben twee... dit is heel is ideaal. We hebben twee stellingkasten. Even kijken, we hebben hier wat jassen hangen. Dit zijn attributen van de Super Trash Bros set op Defcon. Ja, dan mag jij het alleen maar over hebben. Jij Precies. was daar. Ja, zeker. Even kijken, we hebben een aantal platen. Q-Dance en hier nog een Scantrax plaat. Hier nog een DJ Isaac plaat. Ik heb hier nog een hele mooie... Wacht even. Oh. Plaat van Tatanka, Don't Move. Ja, dat wel echt hier met de echte Zanza Labs, Zanza Tracks logo. Zou je nog misschien een keertje moeten laten signeren? Dat zou wel vet zijn, dat zou wel vet zijn. We hebben nog mooie platen spelen hier. Dedicated Magazine, wat heb jij aan jouw kant? Ik heb ook nog een plaat van Q-Dance. Ik weet even niet welke plaat het is, maar er staat een heel groot Q-Dance logo op. Ik ga even kijken. Praat jij maar door. Daaronder staat nog een plaat van, wat is dit? Decibel? Nee? Tuneboy. Oh, Tuneboy. Ja. Het zijn jouw platen, hè? Dit is Luna meets Trilok en Shiren. DHHD, The Anthem. Ja. Goeie oude plaat. Dit is de vierde vinyl van Q-Dance ooit. Echt 004. Oké, nou we kunnen wel eens een keerje in een back in time gaan we die plaat aanzetten. Want we hebben ook een platenspeler hebben we staan. En dan kan ik wel weer een trucje uithalen dat we dat de podcast, de podcast erin kunnen krijgen. Ja. Ja, en rechts zitten we nog Bomberjackie van Noise Controller, Spirit of Hardstyle. Ik weet niet of ik ervoor zit. Ik ga even opzij. Ja. Nou, ik kan jullie vertellen dat hij niet waterdicht is. Want ik had hem bij Emporium aan. Nou, toen heb het de hele dag geregend. Zeiknat was ik. Ja, wat hebben we verder nog? Wat oude Defcon weekendbandjes. Datwika's Duckies, die ook eigenlijk al in de vorige podcaststudio natuurlijk te zien waren. Wat heb jij nou nog? Een Pioneer sleutelhanger. Ja, we hebben mooie borden trouwens gedoneerd gekregen. Defcon en Decibel. Ja, en natuurlijk een mooie Hardstyle Gekhuisvlag. En voor degene die het weet, D-Block en ST-raad. Ja, daar wonen wij. Ja. Hey, laten we snel doorgaan, want er staat een hoop nieuws op de planning. Er staan ook een hoop mooie gasten op de planning. Zeker. Wij gaan morgen, voor de luisteraars, daar zijn we dan al geweest op het moment dat dit uitkomt. Maar volgende week komt er een extra aflevering uit met een internationale artiest. Ja. Voor het eerst in het steenkolen Engels. Ja, we gaan het gewoon in het Engels doen. We dachten, fuck, dit is een kans. Wij zijn ook dit begonnen met het idee van, joh, we gaan gewoon kijken waar het schip strandt. En dit is ook zoiets van, we kijken waar het schip strandt en we gaan het gewoon in het Engels doen. We gaan het gewoon proberen en we gaan gewoon even kijken
Ja, wat jullie daarvan vinden. Als jullie zeggen, jongens, het is niet om aan te horen. Doe maar gewoon lekker met Nederlandse artiesten. Ook prima. Laat het dan ook even weten. Als je denkt, joh, eigenlijk best wel tof. Ja. Ik ga het luisteren. Laat het ook weten. Ja. Maar in ieder geval, volgende week komt dus een extra online met een... echt wel een legende. Ja, vet man. Toch? Het is echt bizar dat we dat voor elkaar hebben gekregen. Maar dat is volgende week, want we gaan eerst naar de inbox. Ja. En we hebben weer wat berichten binnen gehad. Ja, hele leuke reacties op de aflevering van Bomberjack. Nou, voor onszelf natuurlijk ook leuk. Gewoon een gouden gast. En mooi dat hij tijdens zo'n aflevering dan achterkomt dat we allemaal dezelfde muziek, van dezelfde muziek houden. Ja, en toch allemaal de classics, dat wel de basis is. Ja, dat echt wel de basis is inderdaad. Dus dank daarvoor voor al die leuke reacties. En we proberen op die manier altijd leuke gasten te vinden om zeker. Een Bomberjack is echt wel op initiatief van luisteraars die zeiden van joh, ga nou eens even met iemand zitten die even wat harder is dan wat jullie normaal bespreken. Dus precies. Was superleuk. En we kregen ook nog een foto doorgestuurd aan ander moment van de inbox, zeg maar. Ja. Een foto doorgestuurd van vaste luisteraar Lisa. Zij was vroeger was alles beter. En zij kon bevestigen. Juist. Zij kon bevestigen. Psychopunks is nog steeds kaal. Hey. Ja. Oké. Maar dat is mooi, want zijn beste platen maakte hij toen hij ook kaal was. Dat zeker, Vroeger. Ja. Dus als hij gewoon doorgaat, want hij heeft echt wel lekkere nieuwe muziek uitgebracht. Als hij zo doorgaat, is hij gewoon lekker bezig. Ja, en later vandaag meer Psychopunks nieuws. Hey. Maar we gaan eerst naar, wat luisteren we vandaag? Ja, wat luister je op dit moment, To? Ik ben helemaal in de plaat van Wasted Penguins en Demi Cannon. Keep Running. Ik heb hem toen voor het eerst gehoord. Ik had het staartje van Demi Cannon meegekregen op Emporium. En toen draaide hij die plaat. Oké. En hij heeft 2 melodieën. Echt een Demi Cannon melodie. Ja. En een echte Wasted Penguins melodie. En dit is Demi Cannon. Ja, ik vind het een lekker plaatje. Ja. Gewoon simpel. Gewoon, leuk. En we doen ook nog eventjes de Wasted Penguins melodie. Omdat het kan. Vrij simpele melodie. En ik merk dat ik gewoon echt heel erg van de Wasted Penguins sound hou. Want als je de melodie gewoon opneuriet, om het maar even zo te zeggen, is dat de melodie. Ja. En dat voelt vrij simpel, maar de sound, dat is eigenlijk een beetje een soort van throwback naar noise controllers. Dat hij het heeft, dat sound is eigenlijk het beste of het belangrijkste in een track. Ja. Vind ik. Nou, en ik vind die sound van Wasted Penguins gewoon zo fucking chill. Ja, prima plaatje. En wat luister jij, Brandon? Ik ben wel benieuwd naar Wasted Penguins. Deze sound heeft hij al een jaar of 10. Ja. Dat is zijn stijl. Ja, oké, dat snap ik. Maar het evalueert ook niet echt of zo. Nee, dat is zo. Ja, voor mij als dat voor jou ook niet hoeft, dan is het best. Dat niet, ja. Nou, hij heeft natuurlijk ook wel platen dan echt met bijvoorbeeld de Michael Yo, dat natuurlijk totaal iets anders is dan door de vocals. Ja. En ik vind die samenwerkingen altijd wel leuk. Ook met Jay Reeve, met Parachutes. Als je echt twee sounds eigenlijk samen dat vind ik ook wel tof. Ja, vind ik echt wel kicken. Ja. Maar wat luister jij nou, Brennan? Nou, misschien is het omdat we hem een beetje kennen. We hebben hem leren kennen op de feesten en zo. Maar ik heb toch zijn plaat wel op repeat staan. En dat is Deprived, Down Like. Nieuwe naam. Hij is net getekend bij het label van Regain. Maar goed, wat ik zeg, ik heb hem op repeat staan. Dus vind ik dat ik ook wel een beetje reclame voor hem mag maken. Ja, tuurlijk. Het label van Regain, dus dat wat hardere werk. Ja. Maar gewoon catchy vocal, dikke kicks. Lekkere screeches, catchy melodie. Laten we even in ieder geval een mid-introotje horen. Mid-introotje. Lekker hoor. Nu ook met beeld, je ziet Brandon al de screech zo. Ja, nee, super dikke screech. En hij mocht hem ook live doen bij Regain, volgens mij op Supersized. Ja, vet man. En hij mocht ook bij zijn Hard for Hard Matties, mocht hij hem live doen op Intense. Dus dat is super vet. Ja? En er zit ook nog een dikke melodie in. Nou. Daar hebben we natuurlijk vorige aflevering over gehad. Maar die zit hier ook nog in. Sometimes I feel like kicking it down.
Ja, en of hij hem daar al uit heeft gemixt, dat moet je maar zelf bij Deprived bij zijn setjes gaan kijken natuurlijk. Ja, precies. Nee, echt dikke melodie, goede kicks, gewoon een goede plaat. Ja, zeker. Toch? Zeker. Hey, daar gaan we gewoon door, want dan hebben wij hier het knopje voor. Nieuws van de week. Ja, en wat een nieuws van de week weer, hè? Man. Het was even sprokkelen, even zoeken, maar eigenlijk komt er weer zoveel vrij dat er weer zoveel evenementen aankomen en aankondigingen. En, ja, ik appte jou, weet ik, van een week geleden of zo. Ik zei, Ja. we moeten even kijken. We hebben nog niet zoveel nieuws. Als je iets tegenkomt, laat het even weten. En in één keer moesten we toch nog bijna dingen schrappen, omdat er weer zoveel wordt aangekondigd. Ja, inderdaad. Nou, ik wil het graag eventjes hebben over Supremacy. Die heeft een heel tof evenement aangekondigd. Supremacy Return to the Classics. Ja, dat is nog steeds een ding. Met vroeger was alles beter. En die OG Raw. Classics feesten De is Classics hot. feest Is echt hot. Is gewoon echt, gaan gewoon goed. En nou ja, waar we het natuurlijk ook met Bomberjack over hebben gehad. Dat is eigenlijk nog steeds de basis van hardstyle. Die Classics. En ook de Raw Classics. En dan staan er bijvoorbeeld mensen zoals E-Force met Seven. Guns for Hire met de Kings of the Underground. Minus Militia, Radical Redemption, Regain en Terrorcore. Ja. Terracords, dat is ook wel waar dan mensen op zitten te wachten. Hè? DJ Terra versus Detox versus Decos en Redone. Dat is wel waar mensen... echt wel ziek hoor. Ja, dat is wel ik vind het toch... Van de week had ik het er met collega's over. Ja. En die zeiden van, joh, wat is dat nou in de hardstyle dat je dus... Je hebt dus hardstylefeesten, oké. En dan heb je wat hardere hardstylefeesten. Nou, je hebt ook house en hard house bijvoorbeeld. Of techno en hard techno, prima. Ja. En dan heb je ook nog classic hardstylefeesten. Ja, ik weet ook niet wat dat is. Er is geen enkele andere muziekstijl waar je een feest geeft waar je alleen maar oude muziek gaat draaien. Ja. Of zo. Dat is toch een beetje... Ja, het concept is natuurlijk, als je dat uitlegt aan mensen, is dat een beetje vaag. Nou, maar het werkt wel, want het is een soort nostalgie. Misschien hebben het ook wel een beetje te maken met... die hardstyle evolueert eigenlijk... Hardstyle zelf evolueert eigenlijk zo hard. En met die... Maar house dan niet, bijvoorbeeld? Nee, dat denk ik niet. Ik denk dat het een beetje hetzelfde blijft. Ja. Een beetje op die manier. Wat misschien ook wel zo is dat binnen hardstyle worden mensen continu getriggerd en wordt van hen verwacht dat ze met nieuwe platen komen, met nieuws ding komen. Dus dat en Hardwell draait elke set nog zijn greatest hits. Ja. Omdat mensen dat dan natuurlijk En verwachten. natuurlijk, een Randy draait ook wel een Hurricane en een Zombie. Ja, maar daaromheen heeft hij allemaal nieuwe platen. Klopt. Elk jaar weer. Ja. En niet alleen Randy natuurlijk, maar... Nee, maar dat is even een voorbeeld, hè? Ja. Bijna iedereen. Ja. Maar in ieder geval, Supremacy Return to the Classics. Ja, vet man. En dat is 24 januari in 2026 alweer. Dus daar gaan de evenementen worden alweer aangekondigd voor volgend jaar natuurlijk. Precies, ja. In Jaarbeurs Utrecht, 4 september begint de verkoop. Ja. Dus als je daar wil zijn, zorg ervoor dat je kaart fixt. Ja, cool. Van ene classic feest naar het andere classic feest. Want na een zonnige, vroeger was alles beter, outdoor editie heeft de organisatie direct een nieuwe editie aangekondigd. 25 oktober, indoor, Brabanthallen, Den Bosch. Ja. Brabanthallen, dus niet in de Autotron. Of is het altijd al Brabanthallen geweest? Nou, nu je het zegt, het was ook wel eens in de Autotron, maar het is ook wel in de Brabanthallen geweest. Wij zijn ook een keer in de Brabanthallen geweest. Ja, klopt. Maar dat was toen heel klein. Toen waren ze nog niet zo heel groot. Het was het kleine zaaltje van de misschien... ik weet het niet meer. Weet ik niet. Maar in ieder geval Brabanthallen. Die kunnen ook best groot zijn hoor, volgens mij. Maar goed. Ja, dat zal wel. Dat festival, dat outdoor, dat zag er echt vet uit, man. Ja, wij waren er niet, maar wel. Nee, helaas. Vet. Maar ik zou daar volgend jaar wel naartoe willen als dat weer is. Ja, eigenlijk wel. En de line-up trouwens van de indoor-editie. Sorry, we zijn een beetje van hak op dak. Indoor-editie 25 oktober dus. Line-up om je vingers bij af te likken. Ze hebben sowieso bekendgemaakt dat Showtech überhaupt een classic set gaat doen. En ze noemen het zelf ook nog een speciale analog players in the digital world set. Ja, dat was mega. Dat was hun album. Was een album inderdaad. Super exclusief, want dat doen ze echt. Ja. Het was al vet dat ze ineens terugkwamen en weer op de red stonden op Defcon en zo. Met een reguliere set, of in ieder geval met nieuwe muziek. En nu ook nog een classic set. Ja, maar ze hadden toch ook nog een keer aangekondigd om die FTS in een nieuw jasje te steken of zo? Zouden ze dan een beetje heel gemasterd of zo? Ja, zoiets zouden ze doen. Zou ze dus al die platen een beetje geremasterd hebben? Weet ik niet. Maar ze gaan natuurlijk al die oude klappers draaien. Dus dat wordt echt vet. Fucking vet. Ja. En ik zei net, ook nieuws over Psychopunks. Maar Psychopunks gaat hier ook optreden. Ja. Als een soort van Psychopunks reunited. Ja, vet. En zoals velen weten was Psychopunks een duo. Bestaande uit Wietse en Sven. Nou, 2016 besloten ze uit elkaar te gaan. Wietse ging verder als Psychopunks. Sven is nieuwe act gestart, Keltec.
En nu op de komende editie van Vroeger Was Alles Beter treden ze nog 1 keer samen op als vet. Psychopunks. Ja, vind ik echt vet. Dus dat is voor Sven, voor Celtic, is natuurlijk ook wel vet dat hij nog een keer even al die oude platen kan draaien. Tuurlijk. Ja, vind ik echt kicken. Zo zonden ze vroeger altijd met z'n tweeën. Dus ja, vroeger was dan alles beter. Dus dan precies. weer met z'n tweeën staan natuurlijk. Ja, en verder nog op de line-up, ik vind voor deze 2 acts moet je eigenlijk al komen. Ja. Maar als je dan verder nog kijkt, Blade Masters Live, NCBM, de ruige bende, dus B-Front, Adaro en Randy, dat is dan van Rough State, hè? Ja. TNT, Wildstyles Live, ik kan zo door blijven gaan, maar die line-up is niet normaal. Ja. Zou dan ook bij NCBM baseballleders dan ook weer met z'n tweeën staan, net zo op Defcon? Nou, misschien wel. Ja, misschien wel. vraag het eens aan hem. Hey, ik wil hier naartoe, man. Ja, ik eigenlijk ook. Ja. Maar ik zit precies met mijn vakantie, dus ik moet echt even kijken. Hij is maar nog niet geboekt. Kan dus ik zonder jou gaan? ik kan er omheen boeken. Ja, heel goed. Ja, ik wil het ook toch nog even kort hebben over Tomorrowland. Want ja, iedereen is het denk ik niet ontgaan. Maar de mainstage is natuurlijk onwijs afgefikt. Het begon met een klein brandje. Maar het was allemaal gemaakt van vlambaar materiaal. Piepschuim heb ik gehoord. Decor is überhaupt veel gemaakt van schuim en hout. Iets tijdelijks. En dat brandt gewoon snel. Ja, heel. Bij Defcon is dat ook, hè? Ja, Maar als het goed is, doe je dat op een manier dat als dan bijvoorbeeld een doek wegbrandt, dat dan de rest niet afvikt. Maar gelukkig ik heb wel een paar keer... Ik heb een keer bij Mysteryland heb ik een keertje een brandje gezien bij de Q-Dance Stage. En Defcon. Ja, vorig jaar bij Sefa stond het een klein beetje in de fik. Nou, godzijdank was het niet helemaal afgefikt. Net zoals wat er bij Tomorrowland is gebeurd. Maar ik vind het wel bizar dat het dan is gebeurd. En binnen 48 uur staan er eigenlijk gewoon weer speakers. En, echt knap, man. Ja, echt knap. Gewoon schouders eronder. Gewoon iets vets van maken. En ook gewoon met alles op en aan. Vuurwerk, vlammen, lasers. Dat staat er gewoon allemaal. LED-schermen. En ik heb ook gehoord dat er op een gegeven moment in het begin van dat Tomorrowland open was. Toen was nog niet gelijk de mainstage open. Ja. Maar mensen, je kon wel naar de mainstage kijken. Dat ze het aan het opbouwen waren. En dan elke keer als dan zo'n gezichtje boven de LED-schermen uitkwam. Dan ging iedereen... iedereen juichen en zo. Dat is wel grappig. Maar hoe hebben ze dat eigenlijk een beetje voor elkaar gekregen, Brennan? Weet je dat? Ja, nou ja, het schijnt dus dat ze tijdens de voorbereidingen wat testen deden met het vuurwerk en vuureffecten. En toen is het decor dus in de fik gevlogen, wat je net zei. En hoe ze het zo snel hebben kunnen opbouwen is omdat ze heel erg geluk hadden dat de productiecrew en het materiaal van Metallica net beschikbaar was. Dus Metallica deed een dikke Europese tour. Echt niet normaal, ook met vuur, alles op en eraan, LED-schermen. En al dat materiaal is natuurlijk ontworpen voor snel... Je komt in een stadion ergens in Duitsland, opbouwen, 3 keer spelen, afbouwen en door naar Spanje, Portugal, wat dan ook. Ja. Dus dat staat allemaal, het is gemaakt om heel snel op te kunnen bouwen. Binnen 48 uur. Dat is voor de mensen van Metallica is het misschien zelfs nog lang. Ja, precies. Even stom gezegd. Ja. En die tour was net klaar. Dus het was even wat belletjes over en weer. En toen was het van jongens, we gaan nu die kant op met al het materiaal. Ja. Dat hebben ze wel heel snel ook daar gekregen. Dus dat is dan ook wel heel fijn. Ja, en daarna zijn ze gewoon met meer dan 600 man dag en nacht kaart bezig geweest om het werken te krijgen. Echt veel. Ja, en dat is natuurlijk van, weet ik veel, de opperbaas technici tot aan de koffiejuffrouw die het eten rondbrengt. Maar 600 man is echt heel veel voor 1 stage. Ja, voor 1 stage, ja. Maar goed, we echt... echt bizar. Echt fucking bizar. Ja. En dan had Sub-Zero Project een debuut op de mainstage. En dat kon gelukkig doorgaan. Ja, dat vond ik wel, ben ik wel blij voor die gasten. Want, en ze draaiden ook echt een dikke set. Een beetje commercieel. Ja. Maar dat hoort ook wel bij Tomorrowland. Hè, dat je ook wel wat remixjes en wat editjes erin gooit. Ja. Maar natuurlijk ook hun nieuwe plaat met Hardwell. Brace for Impact. Ik zag trouwens dat Hardwell op dan de vrijdagavond van het weekend 2. Dus afgelopen weekend. Sloot Hardwell de mainstage af. Ook met die plaat. Oké. Die collab met Sub-Zero. Oh, vet. Sowieso trouwens wil ik even zeggen. Hardwell... die draait gewoon zijn laatste 5, 6, 7, 8 platen. Alleen maar hardstyle en harder. Nog, En ik zag van de week iemand op internet die zei... hij sluit nu af met een edit van Spaceman van zijn plaat. Een up-tempo edit. Toen noemde iemand hem ook Zagenwel. Oh, Zagenwel. Dat is zagen, jongen. Fucking mooi. Wel mooi. Ja, ik had trouwens ook nog wat online gelezen over een soort van feedback naar Tomorrowland toe. Is dat die stage, omdat het vroeger was natuurlijk... Alles beter? Nee, dat is sowieso. Maar voorheen is die stage natuurlijk zo groot. Dan is die DJ natuurlijk maar een klein stipje aan de horizon van die stage. Alleen omdat die stage nu zo ver naar voren is... hebben ze dat oogcontact met de artiest... schijnt dan wel weer echt een heel fijn gevoel te zijn op Tomorrowland. Dus wie weet maken ze daar voor de volgende keer weer gebruik van. Ik heb wel gehoord dat het
juist heel druk was. Omdat ze eigenlijk een heel deel van het dansers... tuurlijk. Ja, dat hele oude frame staat er. En ze hebben er gewoon voor gebouwd. Ze moesten dat oude frame moest ook nog helemaal gestuurd worden. Gestut worden, sorry. Om het veilig te houden. En weet ik het allemaal. Ja. Dus, Hey, als we het dan toch hebben over Sub-Zero Project. Want vorige keer hadden we al verteld, hè, ze komen met het nieuwe live act, Our World. En dat ze die voor het eerst gaan doen tijdens hun eigen event op 31 oktober in de Expo van Antwerpen. Nu maken ze ook bekend wie daar nog meer gaan draaien. Rebellion Beyond the Horizon Live. Kijk eens. Natuurlijk vet. Later meer over trouwens. Adrenalize, de Strikers. Een speciale B2B live act closing. Dus met een andere live act. Ik denk misschien met Rebellion. Ja, misschien. Maar goed. Maar nogmaals, 31 oktober van 8 tot 5... 's nachts in de Expo van Antwerpen. En er zijn nog tickets. Ja. Zorg ervoor dat je er dan bij bent, hè? Ja. Als je wat dichter bij Antwerpen woont. Future Noise komt ook met een eigen event. Ja, veel events deze aflevering. Vierde release van aankomend album Open Heart Surgery. Volgens mij hebben we het daar nog met Noise Controller zelfs over gehad. Toen hij het een beetje aankondigde. Ja, toen had hij op Rebirth zijn album aangekondigd. Juist, inderdaad. Nou, samen georganiseerd met Rebirth events. Ja, die zijn lekker bezig, man. Want die hebben natuurlijk Melodic Madness. Nu dit met Future Noise. 20 Years Deep Block Estefan in de Dome. Ja, fucking vet. Ja. In 013 in Tilburg. Dat is ook een bekende locatie voor de Rebirth events. Daar is natuurlijk ook Melodic Madness. Toch wel een van mijn favoriete zalen. Ja. Misschien wel mijn lievelingszaal eigenlijk. Omdat qua ligging, qua bereikbaarheid, qua geluid. Ik vind het mooi dat hij zo oploopt aan de achterkant. Ja, je hebt altijd goed zicht naar voren. Ja. En je staat toch altijd wel een soort van naar voren, naar de artiesten kijken wat daar allemaal gebeurt. Tenminste, zo staan wij meestal wel. En af en toe draai je nog wel eens om. Dat is zaterdag 1 november van Future Noise. En de kaartverkoop begint 30 juli. Ja, en hij gaat wel dikke sets draaien. Hij draait natuurlijk een albumset, een Greatest Hits set. Vet. Een speciale closing set met Bifront samen. Ja. Ja, en natuurlijk andere artiesten zoals Devin Wild, Galactics. Maar ook Era Break, van wie hij natuurlijk de coach was tijdens Van de Red Race. Ja. En er zal waarschijnlijk niet gezaagd worden. Nee, denk daar ga ik niet van uit. Nee. Net zoals wat hij zei op Defcon natuurlijk in zijn set. En als we het dan toch over Rebirth events hebben. Wat een mooie bruggetjes allemaal. Niet normaal, hè? Ja. De line-up van Rebellion Indoor werd afgelopen week bekendgemaakt. En oi, als je van Ral houdt, dan kun je hier je hart ophalen. Ja, vet man. Vriend van de show Bomberjacks draait met zijn maat Sparks een live set. D-Sturb vs. Rejecta. Marshals of Mayhem live. Gaan we straks trouwens hun eerste plaat gaan we bespreken bij Vers van de Pers. Vet. Polish Punisher, Unresolved. En ook gelijk bekendgemaakt tegelijk met het nieuws is dat de Rebellion met een album gaat komen rondom hun Beyond the Horizon live act. Juist. En ze gaan dan op Rebellion in een speciale album set doen. Dus super vet. Verder nog een aantal stages, maar dit is waar het wel om draait en de main stage. Het is op 15 november in de Dome in Haren. Loyalty sale is inmiddels gestart. Dus wees er snel bij, anders ben je te laat. Regelen die handel. Hebben we nog over Mysteryland. Daar was vroeger natuurlijk ook altijd de Q-Dance stage, maar dat is al niet meer. Nee. Dat is het oudste dancefestival ter wereld. En die gaan in 2026 een jaartje overslaan, hebben ze aangekondigd. Ja. Dat is wel gek nieuws. Gekke keuze. Ja. Maar ja, tenminste gekke keuze. Ja en nee, ja, alles wordt gewoon te duur. Hè? Daar komt het eigenlijk een beetje op neer. Ja, maar er komen ook weer nieuwe events schieten ook uit de grond als paddenstoelen. Dus dat blijft. Hè? Als er dan weer eentje wegvalt, dan denkt de ander, daar kunnen wij misschien wel een start maken aan ons eigen event. Denk ik dan. Hè? Ja, dat zou kunnen. Maar, maar waarom doen ze dat? Ja, een jaartje overslaan? Ik denk omdat de kosten dus gewoon zo hoog worden dat ze denken van, weet je wat, we gaan een jaartje overslaan. Gaan we sparen. Ja. En we gaan kijken of we het anders kunnen doen. Misschien ook waarom Climax gestopt is. Van we doen elk jaar beter, meer vuurwerk, meer artiesten, meer stages. Dat kan ook. Misschien even een soort reset of zo. Fundamentele reset en dan met een nieuw creatief team. Ja, cool. Dat ze misschien nieuwe mensen erbij zoeken van, we willen weer Mysteryland. Misschien weer meer zoals opnieuw het vroeger uitvinden was. of zo. Ja, of opnieuw uitvinden inderdaad. Van hoe kunnen we dit nou leuker maken? Want het is eigenlijk altijd wel een beetje, hoe moet je dat zeggen? Beetje kunstenaarsachtig festival geweest. Altijd wel een beetje abstracte dingen. Klopt. Maar dat maakt het juist wel vet dat er ineens in een van de Doolhof stond. Of precies. Een van de teddybeer van 10 meter hoog. Dat soort dingen. Maar daar moet je wel van houden. Dus je hebt natuurlijk heel veel festivalgangers die gaan heel erg voor de muziek. En je hebt heel veel festivalgangers die gaan voor het festival. Ja, een beetje die willen juist een beetje rondlopen. Juist een beetje rondlopen, een beetje daar kijken, daar op een bankje zitten. Of zoals bij Defcon ze dat ook doen met de bankrijen. Ja, dat soort dingen. Ja. Het festival blijft wel in Hoofddorp. Ja. En gaat in 2025 ook gewoon nog door. 22 tot en met 24 augustus. Ja. En daarna volgt dus minstens 1 jaar pauze. Ja, ben benieuwd. Ja. Dat niet een kop gaat kosten of zo. Ik weet het niet. Ik hoop van niet. Nee.
Op 6 december 2025 staat tijdens een nieuwe editie van Origins staat eForce centraal. Ja, natuurlijk wel dik verdiend. Hebben wel echt de klappers, zeker in die tijd, wel gemaakt. Na 15 jaar in het vak krijgt hij een speciale editie ter ere van zijn carrière. Tof voor hem en natuurlijk heel verdiend. Het is in de Autotron in Rosmalen. Groot hoor. En de verkoop start, als je de podcast direct luistert op dinsdag, vandaag. Kijk, dus als je daarheen wil. Als je nog geld over hebt na al die events die we net allemaal gezegd hebben, ga je dan ook weer je tickets verhalen natuurlijk. Ik vind het wel ziek hoor, voor dan één persoon die dan iets als een centraal staat. Eigenlijk een soort van exclusive, noem ik het dan nu even stiekem. Exclusive bestaat natuurlijk ook niet meer. Nee, maar heel Autotron, dat is groot hoor. Ja, dat is groot. Dat zal wel, ik hoop dat die voor hem een beetje uitverkoopt. Dat zou wel vet zijn, man. Ja. En als we het dan toch over festivalnieuws hebben vandaag. Dit is echt de laatste, jongens, dat beloof ik. Defcon 2026 is aangekondigd. Ook aangekondigd, ja. Dat was natuurlijk een beetje een kwestie van tijd. Maar nu officieel 25 tot en met 28 juni 2026. En de kaartverkoop start in oktober. Namelijk 21 oktober de dedicated kaartverkoop. Dedicated is een soort lidmaatschap. Daar kan iedereen lid van worden. Dat is hoeveel euro per maand? 5 euro of zo? Nee, ja, zoiets. Volgens mij is het 50 euro per... Nee, ik weet niet eens meer. Nou ja, goed. Je kunt lid worden per maand of per jaar. Betaal je dan voor een lidmaatschap. En leden kunnen dan bij exclusieve content... of ze kunnen eerder kaarten kopen, dat soort dingen. Dus de dedicated sale die start 21 oktober. Op 23 oktober de travel sale. Dus als je ook echt een hotel of een huisje... of dat bus en alles dat soort dingen erbij boekt. Ja. En de general sale, dus dat is voor iedereen, op 25 oktober. Zet die data in je agenda, want anders ben je te laat. Bij mij staat 21 oktober in mijn agenda hoor. Heel goed, heel goed. Met een waarschuwing, let op. Kaartverkoop begint. Precies, heel goed, heel goed. Nou, nog even een klein dingetje over Ecstatic. Een tijdje geleden mochten we bij de première zijn van zijn live act The Essence. Eigenlijk zijn kleine EP-act. Ja. Was fucking dikke avond. Was echt, was leuk dat wij uitgenodigd waren door Ecstatic. En supergoeie sfeer, leuke mensen. Ja, zeker. En dat zijn set die hij daar heeft opgenomen samen, dat wij er ook omheen staan, die staat op YouTube. Dus check die shit en kijk of je ons kunt spotten op die YouTube-kanaal van Dirty Works. Ecstatic The Essence. Dikke set ook trouwens. Ja, zet die lekker aan in de auto. Zeker. Het laatste nieuws van deze aflevering. Ik volg dus niet zoveel mensen op TikTok. Jouw guilty pleasure is dit Jari, we hebben hem al eens eerder genoemd in een van de afleveringen. Jari is terug, want Jari die deed voor Intens, deed hij elke dag klaplongen tot Intens. Ja. Nou, op een gegeven moment was hij volgens mij 150 dagen bezig. En nu heeft hij een nieuwe challenge voor komende Intens. Want hij gaat elke week, dus max 52 keer. Hij trekt het wat uit elkaar. Ja, hij dacht elke dag klaplong is iets te veel. Maar elke week gaat hij de Saints supporten tot Intens. Dus hij gaat elke week een filmpje maken op een plaat van de Saints. En dan staat hij ook te klaplongen en los te gaan. Maar dat betekent dus wel dat hij bijna 52 keer een grappig filmpje of een dansfilmpje maakt op een liedje van de Saints. Dus volg Jari van Heeswijk op TikTok. Want ik vind elke week vind ik het weer grappig om te zien. Ja, leuk man. Ja. Vet. Ja, elke aflevering gaan we natuurlijk terug in de tijd. Dus deze aflevering ook. Back in time. Ja. Ik heb wat uitgezocht voor de Back in time van dit jaar. Ik weet niet of je me kan verstaan. Maar zo heeft Harddriver zich denk ik ook een beetje gevoeld. In dit Doe die helm af man, we kunnen je echt niet verstaan. Maar ik zal hem even afdoen. Nee, ik wil het graag hebben over Harddriver. Ja. De start van Harddriver. De start van Harddriver. En hij begon, zoals ik ook, dit segmentje starten met een helm op. En zijn eerste set was op Reverse 2012. En dan opende die met deze plaat. En dat is dan deze plaat. Cross my path, shots blast instant. Headshots stop you from thinking. Ja, zoals je al hoort is dat echt 2012. Ja. Het is ook wel echt Dirty Works, hè? Een beetje die geluidjes. Klopt, en dat vocaltje ook echt. Dat Koen ook veel heeft gebruikt in die tijd. Maar in ieder geval 2000... Waarom start hij met een helm op dan? Ja, hij wilde dat een beetje mysterieus laten lijken. Het was een beetje ik denk een live act. Hè? Ik heb hem natuurlijk niet gesproken erover. Wie weet kan hij hier leuk op reageren hoe het echt is. Of kunnen we misschien een keertje uitnodigen natuurlijk in de podcast. Maar dat wie weet. Zou wel leuk zijn. Maar Harddriver is eigenlijk begonnen met produceren onder een andere naam. Dat is Phoenix.
Wij hebben geen nummer. Ik kon niks zo makkelijk even vinden van Phoenix. Maar dat is samen... Hij maakte met Phoenix samen deel uit van de Hardstyle Act Ambassadors Incorporated. Dat is samen met Ambassador Inc., toch? Ja, Ambassador Inc. En dan Inc. staat voor Incorporated. Ja, denk ik. En dus in zijn eerste solo optreden was dus op Reverse 2012 als mystery guest. Dus hij zou... Ik weet niet of hij nou opkwam als echt harddriver of mystery guest. En dan dat hij op de line-up stond op die manier. Dat weet ik niet meer. Zijn sound is een beetje richting het wat rauwere werk in 2012. Dat was natuurlijk in die tijd kwam dat ook alweer wat meer op. Voor die tijd al, 2010, 2011 kwam ook al wat rauwere werk. Ja. Maar ook wel nog melodietjes erbij. Dus laat ik nog ook even een melodietje doen van die plaat World Premiere die ik net deed. Headshots stop you from thinking. Maar zou het kunnen dat zijn naam ook komt van hard driver, hè? Snelle rijder? Dat hij dan een soort helm... Dat zou zo dat zijn naam daar ook vandaan komt. Ja. Ik heb het even opgezocht trouwens. Hij stond gewoon op de poster als hard driver. Alleen niemand wist wie dat was. Juist, en toen kwam hij ook nog op het podium met een helm. Dus ik dacht iedereen nog steeds... Ja. Wie is dat nou inderdaad? Ja. Nou, en het schijnt dus dat hij op de achtergrond bij Dirty Works al heel veel deed. Samen met Koen ook. Ik heb Koen ook nog wel eens horen praten over dat dan hard driver brother from another mother was. Dat is wel grappig. En ik heb zelf hard driver ook nog wel eens gezien op Defcon, op de UV. Ja. Stond hij wel ook gewoon als hard driver op de line-up. En daar stond hij ook nog steeds met die helm op. Jij hebt hem nog een keer gezien? Ik heb hem echt met de helm op. Maar wanneer is die helm afgegaan dan? Ja, wanneer heb jij hem gezien? In 2000? Dat was ook 2012. Oh ja, oké. Ja, dat was het ook World of Madness was dat toch? Ja, dat was ook World of Madness. Ik hoop dat hij dan snel bedacht van joh, die helm kan af, want dat lijkt me verschrikkelijk. Ja, net als die poephoofden ik had het net al heet. Tempo. Ja, precies. Ja, ik had het net al heet met die helm op. Nou, dat denk ik wel. En ik zag op een gegeven moment ook nog in 2019 had hij ook nog ging hij toch weer terug naar die live act met Mask On. En toen had hij iets met een masker had hij dan ook nog op. Maar nog heel eventjes terug, want in 2014 had hij voor hard bass alle kleuren, wat was het? Groen, blauw, geel en rood, als ik het goed heb. Had hij voor alle 4 de kleuren had hij een soort van mini-anthempje gemaakt. En ik heb hier eventjes de blauwe anthem. Die is... best melodieus. Oh ja. Ja, toch? Deze herken ik hem. Wel lekker fucking vet. Ja, en joh, ik kan ook over harddriver kan je ook weer jaren doorpraten, want hij maakt zo fucking veel muziek. Dat is echt niet normaal. Ja. Hij heeft ook nog, dan gaan we weer alle kanten op, maar dat maakt niet uit. In 2016 nog een act samen gedaan met de Digital Punk, Public Enemies. Ja. Toen werd het echt rauwer. OG Sinner, hè? OG Sinner, inderdaad. Dat is wel een goede plaat. En later in 2020 nog samen met Koen en de Tweeka's ging hij The Elite. En dat is even... Heel kort. Ja. Want dit heeft eigenlijk ook gewoon een extra nodig om samen door de carrière van zo'n harddriver heen te gaan. Want dat is zo gigantisch. Ja, maar wel, ik wist het, ik dan niet van jou, maar ik denk dat heel veel mensen niet wisten dat hij startte met die helm op, zeg maar. Ja, en dus dat hij dus ook onderdeel uitmaakte van Ambassadors Inc. Ja. Vind ik echt wel vet. Cool. Nou, dan gaan we natuurlijk naar de nieuwste platen. Jazeker. We gaan naar... Vers van de pers. In Vers van de pers laten we natuurlijk elke 2 weken de nieuwste platen horen die uit zijn gekomen. En de eerste is toch ook wel een guilty pleasure van mij. We hebben het in aflevering 7 al eens gehad. Dan zijn we back in time gegaan naar, naar de Disney remixen van de Tweeka's. En ze hebben een nieuwe uitgebracht. Een van hun grootste Disney remix hit was Moana. Hoe heet die plaat ook weer? How Far I'll Go. Ja, en ze hebben nu... Moana 2 is uitgekomen dit jaar. En ze hebben nu van de titeltrack van het nummer... hebben ze ook een dikke hardstyle remix gemaakt. Ja, ik vind dit echt weer zo'n goede plaat. Moana 2.0. En niet eens omdat het een Disney remix is... maar gewoon de vocal en de vibe van die track... past zo erg in hardstyle of zo. Ja. Als ze deze gewoon hadden uitgebracht zonder die film... had het ook een hit geweest. Had ook gewoon een hit geweest, ja zeker weten. Laten we even luisteren.
vet man. Ja, lekker toch? Ja, lekker plaatje. Gewoon een goede vocal. Ja, de Twika's is gewoon altijd goed. Ja, echt fucking vet. We gaan terug naar Defcon. De spotlight van D-Block en Estevan. En wij dachten, ze moeten nog 1 plaat. Nog 1 plaat moeten ze nog. En... Nou, ja, het was zo. Ze hadden dus heel D-Block Estevan gedaan. Ja. Dus helemaal echt een beetje van oud naar nieuw en van alles erop en eraan. Toen zei ik tegen jou, ja, komt Music met Edit nou niet meer of zo? Nou, toen kwam Music met Edit. Juist, ja. Toen gingen ze af. Toen zei ik tegen je, misschien Ghost Stories nog even. Nou, toen even 4 nummers Ghost Story. Ja, dan moeten ze nog met een plaat als D-Block Estevan natuurlijk afsluiten. Ja. En dat was deze. New Day to Remember. We gaan even achterover zitten. Ik sta weer terug op Defcon hoor. Oh. Melodie fucking goed. Ja. De vocal echt heel ziek. goed. Dat is Conrad Sewell. Sewell. Echt een fucking goede stem. Ja, man. Kippenvel. Echt waar. Man. Als je dit niet dik vindt... dan weet Dit ik is het gewoon ook hardstyle. niet. Dit is gewoon wat hardstyle voor mij of zou moet moeten zijn. Ja. Het is minder dansbaar dan... Het is wel misschien iets meer nog aan de melodieuze, euforische kant. Ja, het mag van mij nog iets... Ja, dit zit niet precies Iets in het meer midden, maar dit is wel echt hardstyle Ja, dit is wel natuurlijk. echt dit is gewoon genieten. Zou voor ons ook nog wel... misschien staat die wel bovenaan, naast de Twika's, bovenaan mijn podcast bucketlist om eens een keertje hier te gast te hebben. Wie? Die Blok Estevan? Die Blok Estevan. Ja, fucking vet. Naast de Twika's, hè? Oh, naast het... Ja. Tegelijk met de Twika's. Moeten we In wel... my mind. Ja. Juist. Hey, we moeten door, want we hebben nog een hoop andere tracks klaarstaan. Randy en Vertile Stuck in the Middle. Vond ik al een goede plaat. Ja. En toen zag ik ook nog eens op social dat ze hem samen hebben ingezongen. Ook Ja, nog. vet. Ze gebruiken natuurlijk allebei veel hun stem in hun platen. Ja. Gewoon... Dat ze dat nou pas hebben gedaan. Want als je het altijd over hebt dat artiesten hun eigen stem gebruiken in hun platen, zijn het altijd Randy en Vertile. Ja, Psychopunks ook nog wel eens. Jawel, Vroeger. maar dat was dan meer rapachtig. Nee, klopt. En zij zingen wat meer. Ja, Randy doet ook wel meer een beetje de vocals en Jawel, een beetje ja. rappen. Maar in ieder geval, goed, zij gebruiken ze hun gaan eigen nu stem. samen zingen, En, gewoon luister. Dus dat was Vertile. Dit was volgens mij Randy dan. Maar goed, je moet heel dat track maar verluisteren, want ze gaan helemaal tegen elkaar zingen Ja, en zo. ja, een soort een wij duetje. doen nu natuurlijk echt een dropje, maar... Lekker hoor. Ja, lekker man. Echt lekkere plaat. Goeie plaat. Gewoon rammen. Lekker zingen. Ja. Goeie. Adaro heeft ook een nieuw plaatje. Samen met Catalyze. Those were the days. Those were the days. En dat waren ze, hè? Dat waren ze. Dat waren ze. Gewoon weer lekker zo'n OG Ral plaat van Adaro. Echt goed, man. Heerlijk. This about us. Those were the days I remember. Lekker oldschool, lekkere melodie. Ja, vet man. Ze hebben nog een OG Ral outro gemaakt. Ja? Die wil ik ook nog even graag laten Oké. horen. We're going back to the old days. Ze kondigen het aan.
Lekker man. Lekker man. Ja, dit is toch top. Ja, Ik vind het ook mooi. We zijn natuurlijk ook bij Adaro geweest. Luister dat vooral even terug. De 2 afleveringen met Adaro. Maar hij vertelt vet. ook van, joh, bijvoorbeeld dit zou hij gewoon in de classic set nu draaien. En terecht ook. Ja. Net als de Blast from the Past. Die draait hij gewoon in classic set. Terwijl het is een gloednieuwe plaat eigenlijk. Maar hij past er gewoon zo goed tussen. Het is die oude sound. En ja, toch? Dan past het eigenlijk gewoon in een classic sound, classic set. Dus het hoeft niet per se de oude platen te zijn. Precies. We hebben nog een plaat van Disturb en Eversion. Die hebben natuurlijk toen voor Defcon stonden ze samen op de red. Hebben ze samen 3 nieuwe tracks gemaakt. En de eerste is nu uit. Birds. Hey. Echt die Defcon sound, hè? Ja, vet. Een beetje Weekend Warriors. Ik denk dat ook dat vogeltje naar een knipoog naar Defcon is. Ja, precies. Of de adelaar is het natuurlijk. Vogeltje. Vogeltje. I've been told that birds fly We will fly. Oei. Je hoort hier wel echt duidelijk Disturb, maar ook het beetje het zaagachtige is ook wel echt wel Eversion, hè? Ja. Ik vind vette kick. Echt een zieke goede kick. Ja, zeker. En zeker. het klinkt heel... Het is ook, ik vind het heel gek. Hij is 160 bpm, maar doordat hij zo... klinkt het alsof het langzamer is of zo. Ja. Heel gek is dat. En je hebt ook nog een melodische drop, zie ik zo. Ook nog een melodische erop, ja. Nou, gaan we ook nog even luisteren. Er zijn wel wat meer van ook, hè, de hele melodische drop. the birds fly home. We will fly. Dat We Will Fly. Is dat nou Optimus Prime? Volgens mij is dat Optimus Prime, als ik het zo hoor. Ik heb geen idee, man. Ja? Ja, dat weet jij dan weer. Kom, we gaan nog één Maar keer luisteren. ik weet wel dat als jij dat nou zo doet, op een gegeven moment word jij gewoon zelf gevraagd een keer voor zo'n plaat, denk ik. Doe nog eens. We Will Fly. We will fly. Ja, volgens mij is dat Optimus Prime. Maar ik weet Oké. niet welke film of zoiets dat is hoor. Maar het zal... Easter egg. De laatste van deze aflevering. Marshals of Mayhem met We Are The Marshals. Marshals of Mayhem is natuurlijk de live act van Radical Redemption, Unresolved en Knowles. Draaiden voor het eerst in die formatie op Intense. En ze gaan nu ook lekker platen releasen. En dit is de eerste. Ja, het is gewoon echt rammen. Echt dik. Echt die Radical Redemption. Gang. Kraak in die kick erin. Ja, dat is lekker, man. Echt heerlijk. Dat is echt lekker. Ja. Dus, Dat is echt stom. Dat kan ik nou zoveel meer waarderen dan dat ik dat vroeger deed. Ja, Vroeger grappig, hè? vond ik dat eigenlijk niks. Die kraak en ik weet niet. Je wordt ouder en wijzer. Nou, we hebben nog hè? een keer op Climax 2017 of 2019 gestaan. Waar Radical draaide. Ja. En toen zei je ook, wat moet ik nou met deze kicks? En ik snap het niet. En, Ja. En nu, als ik dat dan nu luister, denk ik, zo, was wel dik. Ja. Ja, was Climax 2019. Was Uit dat. 2019, ja. Ja. Oké. Ja, vet Ja. man. Ja, echt kicken. Nou ja, dit was vers van de pers weer. Wil je al die platen terugluisteren? Dat kan in onze playlist. Dat is namelijk Hardstyle Gekhuis, de playlist op Spotify. Dat hebben al 76 mensen hebben die opgeslagen. Dus Nou, dat mag ga wel. zo door. Superleuk dat jullie Leuk. daar naar luisteren. Ja, En ja, we en- zullen hem weer netjes En updaten. jullie supporten daar ons echt eigenlijk totaal niet mee. Nee, alleen de artiesten. Alleen de artiesten supporten jullie daarmee. Als jullie gewoon die platen luisteren. Ja, toch? Fucking vet. Volgende week zijn we terug met een extra. Met een hardstyle-legende. Ja. Ja, ik heb hier zin in, man. Ondanks dat het in het Engels is en dat waarschijnlijk behelpen wordt. Wordt dit echt mooi. Ja, man. We moeten altijd nog maar weer afwachten hoe of wat. Maar het kan niet anders dan gewoon fucking vet worden Ja. natuurlijk. Wil je daar niks van missen? Volg ons dan natuurlijk in de player die je nu, waarin je nu luistert. Dus Spotify, Apple Podcast. Of misschien wel via dus YouTube. Hey. Hey, voor het eerst. Volg ons op Instagram, op TikTok. Abonneer je op YouTube. En iedereen bedankt voor het luisteren.
tot volgende week. Tot volgende week. En ciao ciao. Ciao, ciao. Dit was Hardstyle Gekkenhuis. Hardstyle Gekkenhuis. Wil je niks missen? Volg ons op je favoriete podcastplatform of Instagram. Hardstyle Gekkenhuis. Nowadays, technology